Waarvoor staan wij hier? Nou, we zijn vanmiddag te gast bij het ROC van Twente, de vestiging in Almelo. En ik ben hier naartoe gekomen om vier mbo-studenten te huldigen en ze de Almelo MBO Award uit te reiken. Dat is een prijs die de gemeente Almelo in 2019 heeft ingesteld om excellent mbo-talent te huldigen. Vanmiddag mocht ik die prijs aan vier studenten uitreiken. En wat houden de MBO Awards precies in? Nou, het is een prijs van 1000 euro die wij die studenten die de prijs gewonnen hebben kunnen besteden aan hun studie. En voor de gemeente is van belang dat wij daarmee het belang van mbo-onderwijs, mbo-werkgelegenheid, vakmanschap eigenlijk in brede zin. En gelukkig ook vakvrouwschap zou je kunnen zeggen. Dat we dat onderstrepen omdat we dat in de regionale economie proberen te benadrukken. Hè. De Twentse economie draait voor een groot deel op mbo-gerelateerde werkgelegenheid. En die vaklieden, die mbo's, die worden hier bij ROC van Twente op heel hoog niveau opgeleid. Dat blijkt ook uit de waardering van de ROC van Twente in het land. Maar als gemeentebestuur van Almelo zetten we daar graag een streep onder. Dat wij dat ook belangrijk vinden. En dat doen we met die awards. We noemen het ook wel mega belangrijk onderwijs. Omdat we natuurlijk mbo'ers knetterhard nodig hebben. En dat merk je zeker op dit moment. De mbo'er van nu kan echt overal aan het werk. Er zijn overal arbeidsmarkttekorten. En de mbo'ers zijn zeer gewild. Die hebben we nodig voor de energietransitie, voor de huizenbouw, in de zorg, in de horeca. Nou, zeg maar, hè, waar niet zou ik haast zeggen. Ja. Jullie hebben de mbo awards gewonnen. Gefeliciteerd. Hoe voelen jullie je? Ja, super trots. Voor iedereen een heel mooi stukje om mee te maken. En dan mogen we trots op zijn dat we gewonnen hebben eigenlijk. En gaan jullie dit ook nog op een manier vieren? Zeker. Met vrienden en familie wordt het zeker goed gevierd. Dat wordt vast heel leuk. En op welk spectrum of op welke opleiding hebben jullie de award gewonnen? Assistent bouwen, wonen, onderhoud. Schilderen. Fietstechniek. En hoe maak je kans op zo'n award? Wat moet je daarvoor doen? Nou, wij laten de jurering over aan het ROC van Twente zelf. Hè. ROC van Twente doet ook jaarlijks mee bijvoorbeeld aan de skillswedstrijden. Dat zijn landelijke en zelfs internationale wedstrijden waarin vakmanschap beoefend wordt. ROC doet als het ware een soort voorselectie en draagt de winnaars aan ons voor. En die geven wij dus die prijs. En waarom worden de MBO Awards hier in Almelo uitgereikt en niet bijvoorbeeld in onze hoofdstad Amsterdam? Omdat dit een specifieke award is ingesteld door de gemeente Almelo. Omdat de gemeente Almelo ziet dat we in Twente zijn we heel groot in midden- en kleinbedrijf. Wij draaien op de mbo'ers. Dus de stad Almelo heeft gezegd, wij vinden dat wij mbo-stad zijn. Een mbo-stad, of de mbo-stad zelfs wel, van Twente. En daar hoort bij dat wij daar af en toe aandacht aan besteden. Dus daar heeft de gemeente toen van gemeend, wij stellen een award in voor hele goede mbo'ers die echt wat ze hebben neergezet, die wij ook willen steunen in hun stappen, in hun loopbaan.